Huifkarretjes, schapen scheren, een springkussen, allerlei lekkere dingen. En natuurlijk alle standhouders. We zijn vandaag bij het Schaapscheerdersfestival bij de kinderboerderij in Terneuzen. Maar daar zijn niet alleen de schapen het hoogtepunt. Het is ook al flink druk, hè? Hadden jullie dat wel verwacht? Nee. En vorig jaar was het heel nat. Ook de dagen ervoor al en de week zelf. En dat was heel jammer. Toen werd het nog wel een mooie dag, maar dit is, het is ontploft. Ja. Tussen 10 en 4, ja klopt. De hele dag van alles te doen. Dus iedereen is van harte welkom.